Is goed? Hallo, hallo? Ja. Heb je niet 2 microfoons? Nee. Nou, doen we dat. Een hele goede morgen. Vroege morgen. We beginnen vandaag om 8 uur in plaats van 10 uur, wat jullie gewend zijn van de locatiekeuringen. Vandaag keur ik met mijn collega's Dick Brummel en Esther Reen. We keuren op 2 locaties vandaag. We beginnen hier bij Eppinga in Oudemiddum. We hebben ongeveer 20 paarden te keuren. En dan vervolgen we onze route naar Piet Sippa, waar we ongeveer 11:30 zullen starten. Veel kijkplezier en een mooie dag gewenst. Good morning, people from abroad watching this live stream. Warm welcome to you. We are judging horses on 2 locations today. We start here at Eppinga Stables and we have about 20 horses to judge. Then we travel to the next location where we will start at about 1. Enjoy the live stream today. Hierbij de uitslag van eerste hengstveulen van vandaag. Catalogus nummer 1. Het is een veulen die wat royaler ontwikkeld zou mogen zijn. Veulen die voldoende rasuitstraling heeft. Die in de bouw wat opwaarts gebouwd zou mogen zijn en wat sterk stap is. Voldoende ruim en takmatig. In draf blijft het veulen wat op de voorhand. Het veulen krijgt een 3e premie. It's cold with sufficient breed expression. In the conformation, the direction of the body is very downhill. And also the back could be stronger. The leg work is clean, but very weak pastons already.
The walk is regular and good length of strides. In the trot, the third premium. Voldoende rasuitstraling heeft. Veulen die in de bouw iets sterker in de bovenlijn zou mogen zijn. Beenwerk is droog. Achterbeen is wat sabelbenig. De stap zou wat meer lengte en wat meer lichaamsgebruik mogen laten zien. En dat geldt eigenlijk ook voor de draf. Zou het veulen meer lichaamsgebruik mogen. Result of number 3 in English. A foal with a noble head. So more than sufficient breed expression. Work is good. The hind leg is a bit sickle-hocked. In both walk and trot, we would like to see more
Catalogus nummer 4. Een goed ontwikkeld veulen met veel rasuitstraling, edel hoofd en een verticaal gerichte hals. Uitstraalt, droog beenwerk heeft. Veulen die goed stapt, met veel lichaamsgebruik en veel tact. En in draf echt veel atletisch vermogen laat zien. Kan goed schakelen, heel veel balans al. En dit veulen krijgt dan ook een eerste premie. Result of number 4. It's a modern foal with luxury type. Good breed expression, long lines, good direction of the body, clean leg work. The walk is regular and a good length of strides and a good use of the body. Oh. Wat te snel. Nou, maar dit... Hij mag ook nog haast een 7,5 hebben. Ik heb er geen moeite mee. Nee, laten we dat maar doen. Hij heeft wel souplesse en mooi voorbeen. Nee, daarom. Daar moet er niks van veranderen, maar dat is wel een goede punt. Hierbij de uitslag van catalogus nummer 5. Het laatste merrieveulen hier op deze locatie. Een veulen met ruim voldoende rasuitstraling. Een veulen die we in de bouw
graag iets royaler gelijnd zou willen zien en iets sterker in de bovenlijn op dit moment. Voldoende kwaliteit beenwerk, voldoende takmatige en voldoende ruime stap. In draf waardeert het veulen zich op met een mooie zelfhouding, lichtvoetig, voldoende souplesse, mooi gebruik van het voorbeen. Veulen krijgt een tweede premie. Result with it's a filly with more than sufficient breed expression. In the conformation we would like to see longer lines and the back a bit stronger. Clean legs, bit sickle-hocked hind leg. The walk is sufficient and trot a lot of suppleness and a nice use of the foreleg. She gets a second premium.
We zijn begonnen met de eerste rubriek opnames. Eerst met de 4 jaar en oudere Veulenboek-merries. Catalogus nummer 6. 5-jarige Veulenboek-merrie. Merrie met een fraaie halsvorm. Daardoor ook ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die we qua bouw iets royaler gelijnd zouden willen zien. En ook iets sterker in de bovenlijn. Merrie zou wat droger beenwerk mogen hebben. Ook de voorbeenstand zou correcter mogen. De stap is in draf, toont de merrie voldoende souplesse. Zou daarbij wat meer oprichting mogen tonen. En de achterbeen meer onder de massa mogen plaatsen. De merrie wordt vandaag opgenomen. Result of number 6. It's a mare with a nice shape of the neck. In the conformation we would like to see longer lines. And also the top line could be stronger. The leg work could be. And also the stance of the forelegs is very towing in. The walk was just sufficient, and in the trots be placed more under the body. This mare is accepted in the stud book today, no premium.
De uitslag van de eerste groep opnames. 3 paarden gekeurd. Catalogus nummer 6 is opgenomen in het stamboek. En deze 2 paarden zijn teruggekomen voor primering. We beginnen met catalogus nummer 8. 8 is een merrie met een sierlijke belijning. Mooie halsvorm. Merrie die een sterke lendenpartij heeft. Voldoende lang gelijnd is. Merrie die erg week is in de voorbenen. Erg recht in het achterbeen. De stap zou meer tact mogen tonen. Merrie waardeert zich op in draf, waarbij ze een goed achterbeengebruik toont. Zou daarbij iets meer ruggebruik mogen tonen. Derde premie. Dan de uitslag van catalogus nummer 8. 4-jarige Merrie. Die horizontaal in de halsrichting. Merrie heeft een goede bovenlijn. Staat goed in het rechthoeksmodel, als zou ze hoogbeniger mogen zijn. Beenwerk is voldoende kwaliteit. De stap is opvallend goed, met veel lichaamsgebruik, veel tact, resoluut. In draf loopt de merrie mooi op eigen benen, wordt goed voorgesteld. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Voornamelijk vanwege de goede stap. Result of this group, the first class of volbook mares. Number 6 is accepted in the stud book. 8 is accepted in the stud book with the third premium. It's a mare with a very good breed expression and elegant outline. Also the walk could be more regular. The trot was sufficient. This mare is accepted with the third premium. And declared star today is number 7. Star with the second premium. With a good top line, with a very horizontal direction of the neck, long neck. She could be more high leg. She has a very star today with the second premium.
De uitslag van catalogus nummer 12. Merrie met veel rasuitstraling. Merrie met veel behang. Een fraai hoofd. Merrie die ook voldoende jeugd uitstraalt. Goede, of ja, iets gerekt aandoet. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is vrij kwetsbaar. Mag de merrie meer tact laten zien. Draf is voldoende met mooi gebruik van het voorbeen. Maar mag iets meer in verbinding draven. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 12. It's a mare with more than sufficient breed expression. A noble head, long manes. A bit long in the back. The leg work has good quality. The walk could be more regular. In trot, a nice use of the foreleg, but the hind leg could be placed more under the body.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 13. Een merrie die wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Die voor het 3-jarige echt sterker in de bouw zou mogen zijn. De bovenlijn is erg gezonken. Ook de aansluiting, lenden en kruis zou sterker moeten op deze leeftijd. Beenwerk, voldoende kwaliteit. Stap, voldoende ruimte. Af en toe wat moeite met de takt. En met name in de draf veel moeite met de takt. We kunnen de merrie vandaag helaas niet opnemen. Number 13 is a mare that could have more breed expression. Also the conformation could be better for this age. Very weak back and also weak loins. Sufficient quality of the legwork. Both walk and trot miss leg regularity. And unfortunately we cannot accept the horse today in the stud book. De eerste groep 3-jarigen. We hebben in deze rubriek 5 paarden gekeurd. Catalogus nummer 12 opgenomen in het stamboek. En catalogus nummer 13 konden we helaas niet opnemen. Deze 3 paarden zijn teruggekomen voor primering. En eigenlijk zijn het paarden die elkaar niet veel ontlopen.
Op de derde plek opgesteld catalogus nummer 10. Een merrie met voldoende jeugduitstraling. Ook goede rasuitstraling. Merrie die veel behang heeft. De rug is voldoende sterk. De lenderen zouden misschien een fractie sterker mogen. Beenmerk is voldoende droog. De merrie stapt voldoende ruim. Zou daarbij iets meer activiteit mogen laten zien. De draf, goed gebruik van het achterbeen. Zou er bij het voorbeen iets meer uit mogen leggen. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Catalogus nummer 11 is een merrie met een sierlijke belijning, een lichte hoofd-halsverbinding, een verticale hals. Zou wat meer bespiering mogen hebben over de bovenlijn. Merrie die is in het achterbeen wat gehoekt en ook wat week gekoot. Royale hoeven. Merrie stapt met voldoende ruimte en tact. In draf toont de merrie veel afdruk en veel balans. Mag daarbij wel meer doortreden. Ook deze merrie ster vandaag met een tweede premie. En tot slot catalogus nummer 9. Een merrie met veel uitstraling. Die misschien voor haar leeftijd al wel wat vroeg rijp is. Merrie heeft een zware hoofd-halsverbinding. Is grootramig, hoogbenig, goede bovenlijn. Royale hoeven. Kruis zouden we graag iets minder hellend zien. Merrie stapt actief en voldoende door het lichaam gestapt. In draf toont de merrie veel vermogen, veel balans en souplesse. Kan daarin ook schakelen. Bewegingsafloop zou iets correcter mogen. De merrie wordt ster met een tweede premie. The result of the first group of 3-year-old mares. Number 12 is accepted in the stud book. Number 13 is not accepted, unfortunately. And these 3 mares you see now in the arena, numbers 9, 10 and 11, are all star with a second premium. Congratulations.
Wat is het, vriend? Nee, Wiemer. Oké.
Catalogus nummer 17 is een merrie die wat meer jeugduitstraling zou mogen hebben, ook wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Voldoende lang gelijnd, veel lengte in het kruis, maar erg hellend. Beenwerk mag meer kwaliteit uitstralen en voorbeenstand kan correcter. In zowel de stap als de draf zou de merrie meer regelmaat mogen laten zien. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 17. It's a mare that could have more youth expression. Could also have more breed expression. It's a sufficient long-lined mare, but the croup is long, very sloping. The quality of the legwork could be better, and both walk and trot lack regularity. She is accepted in the studbook today. Lack of regularity, ja, dat is lastig. Lack of regularity. Maar mijn commentaar dan was het eigenlijk niet opnemen. En dat was het ook. Een randgeval. Zullen we dat even vaststellen? Want nee, maar dit was eigenlijk 2 keer een 5 minimaal. En een 4 eigenlijk. Dus dit was eigenlijk een geval. Maar ja, nou eigenlijk was het niet opnemen. Ja, maar eigenlijk proberen we dat altijd als het enigszins kan, toch? Ja. 1,61. Dat was wel fout. Voor de luisteraars die het nog niet hadden gehoord. De knop is niet erg, alleen het is een vrij plezierig diertje. Je hebt ook wel van die behendige... Nou, hij doet wat knop aan. Nee, hoofd niet qua bouw. Dus dan doet hij wat...
Catalogus nummer 18 is een vriendelijke merrie met veel rasuitstraling. Die doet iets beknopt aan. Zou wat meer bespiering over de bovenlijn mogen hebben. Merrie is rechts voor wat week gekoot en ook erg toontredend. En dat zie je ook terug in de bewegingsafloop in zowel stap als draf. De stap is kwetsbaar. In draf heeft de merrie veel balans. Mooi gebruik van het voorbeen. Zou achter meer door mogen treden. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Voor een hogere waardering zou beenwerk en stap beter moeten zijn. Result of number 18. It's a mare that is accepted in the stud book today. It's more than sufficient breed expression. She could be more long lined. Also the croup could be longer. Very towing in. The walk could be more regular. The trot was sufficient, but the hind leg could be placed more underneath the body, more carrying capacity. Catalogus nummers 17 en 18 zijn opgenomen in het stamboek. En de merries die hier in de baan ziet, die zijn al een premie waardig. We beginnen met catalogus nummer 16. Is een merrie die een sprekend hoofd heeft, waarvan we de halsvorm graag wat mooier zouden zien. Ook meer neklengte. Een grootramige merrie met een goede bovenlijn. Het kruis is kort en hellend. Merrie, de voorbeenstand zou iets correcter mogen. Voldoende droog beenwerk. De stap is door het lichaam en takmatig. In draf toont de merrie ruimte en voldoende buiging. Mooi gebruik van het voorbeen. De merrie waardeert zich op in beweging en krijgt daarmee een derde premie. En ze wordt opgenomen in het stamboek. Catalogus nummer 14 is een aansprekende merrie met veel rasuitstraling, edel hoofdje, sierlijke belijning. Een compacte merrie die een kort kruis heeft, een kruis dat ook erg hellend is. Merrie heeft hard beenwerk, de stap zou meer ruimte mogen tonen. In draf blijft de merrie wat op de voorhand draven.
Mary krijgt vandaag een derde premie en die wordt daarmee dus opgenomen. Tot slot catalogus nummer 15. Voldoende langgelijnde Mary. Iets lang in het hoofd, maar ruim voldoende rasuitstraling. Goede bovenlijn. Beenwerk is droog. Achterbeen is een fractie gehoekt. De stap is taktmatig, iets voorzichtig. In draf toont de Mary souplesse en veel tact. Balans in de wendingen. Loopt mooi op eigen beningen. Mag iets meer doortreden misschien. Maar voldoende om vandaag sterk verklaard te worden met een tweede premie. Result of this group, 5 mares. Number 17 and number 18 are accepted in the stud book. Numbers 14 and 16 are accepted with a third premium. And number 15 is accepted with a second premium and is also declared star today.
Rubriek 7, graadverhoging. Nummer 19 is een 5-jarige stamboekmerrie. Een wakkere merrie, grootramig, die wat edeler in het hoofd zou mogen zijn. Merrie heeft een goede iets hellend kruis. Het beenwerk is voldoende kwaliteit en voldoende qua standen. De stap heeft voldoende tact, maar zou iets meer activiteit mogen tonen. Ik was even vergeten bij het beenwerk, het achterbeen is vrij recht gesteld. De draf is goed, veel afdruk, maar mag daarbij meer doortreden. De merrie krijgt een 3e premie. Voor een hogere waardering zou het beenwerk en de stap misschien nog iets hoger moeten zijn. Maar een mooie 3e premie stamboekmerrie. Result of number 19. It's a 5-year-old studbook mare. The head could be more noble. It's a long-lined mare. The croup is sloping. Very straight hind leg. The walk has sufficient length of strides, but could be more active. In the trot, good balance, but could show more carrying capacity. A 3rd premium.
Ja, het laatste paard vandaag op deze locatie. Een Veulenboek Ruin. Ja, Veulenboek Ruin. Voor opname in het stamboek en eventueel sterverklaring. 6-jarige ruin, grootramig, veel uitstraling, mooie halsvorm, veel behang. Een goede bovenlijn, goede kruisligging, goede schouderligging. Wel iets neerwaarts gebouwd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit en is in vooraanzicht correct gesteld. De ruin beschikt over een goede stap waarbij het voorbeen goed wordt weggezet. De draf zouden we graag krachtiger zien en dan blijft de ruin ook op de voorhand draven. Maar overal, voornamelijk vanwege het goede ras, goede bouw, goede stap, wordt de ruin vandaag sterverklaard met een tweede premie. Result of number 20, it's a 6-year-old gelding with a good breed expression, long manes, good shape of the neck, good top line in the conformation, also a good position of the shoulder and good position of the croup. The direction of the body is downhill. Good quality of the leg work, good stances. The walk is very good, regular, good length of strides, good use of the body. The trot was very downhill and could have more power. But overall, this gelding is accepted in the stud book and declared star with a second premium. Hoe laat is het? 10:30. Ja, 11:30 gaan we door, hè? Mag je nog een keer aan? Oh. Beste mensen, dit waren de paarden hier op deze locatiekeuring bij dekstation Gaarsterland. Mooie keuring met goede kwaliteit paarden en zeer tevreden over de keuring hier. Goed verlopen. We gaan nu door naar de volgende locatie, Piet Sipma in Rottevallen en daar zullen we ongeveer 11:30 beginnen. Dank u wel voor uw aanwezigheid, dank u wel voor het kijken en graag tot ziens. People from abroad, we just ended this inspection at location at dekstation Gaarsterland. We had a good quality of horses. We now we travel to the next location, which is Piet Sipma, and we will start there at about 11:30. Thank you for watching, and I hope you join us again in about 1 hour.